Van harte gefeliciteerd. Oké. Verskate junioren, pupillen, squalen en handicapten komen in actie. Alle keer strijden ze om die ene beker in haar klasse. De eerste zaterdag in juni is de finale dag. Daar wordt iedereen naartoe werkt. Eind augustus van elk seizoen begint. En uiteindelijk krijgt het met de profs en bij de amateurvoetbal. Alle finales worden uiteindelijk spelen een keer. En daar werkt het hele seizoen net aan. Hoe gaat het, Joert? Ja, het gaat op zich wel goed. Maar we hebben 1 verlen en 1 gelijk spelen. Maakt je hem nou nog kans? Ja, we kunnen nog 12 worden volgens mij. Maar daar kom je hem net voor, toch? Nee, we willen wel eerste worden natuurlijk. De Noordelijke Jeugdvoetbaldag wordt georganiseerd door de 2 voetbalclubs van Burgum. Ze doen dat voor het eerst in opdracht van de KNVB. Je had in elk geval minimaal zo'n film nodig dat de spelers willen kennen. En dan jong kan ik nog wat trainingsfilm. Dus op totaal ben we op dit moment op 13 film bezig. Dus dat betekent dat de KNVB is natuurlijk elke keer wel op ziek van ja, waar kan het wel en waar kan het net. Je bent kampioen worden in Lokwijnske. Ja. Hoe heb je hem dat vark ook kregen? Goed voetballen. En hoe doet dat? Gewoon. Goed doen spelen. Troch het evenement rennen er zo'n 5000 mensen op een voetbalvelden van Burgum om. De winnaars genieten van al die aandacht en vanzelfs van de weest.